Goedenavond iedereen, welkom. Beste wensen natuurlijk, met een goede gezondheid en sportief ook een mooi seizoen. Vandaag deinzen tegen Brussel moet ik wel zeggen, 6-0. Dus even luisteren wat de trainers daarover weten te vertellen. Te beginnen met de trainer van Bruxelles. Bonsoir, bienvenue. Quelle est votre opinion, quelle est votre analyse du match? Le match, on va dire, quand on voit le résultat, c'est pas très bien déroulé. Enfin, c'est pas vraiment pour notre faveur. Donc c'est vrai qu'aujourd'hui, on base bien notre jeu. On a un projet de jeu qui est basé sur la formation. On forme bien les jeunes et on lance bien les jeunes. Donc on a opté pour lancer le jeune pour ce deuxième tour. Donc si vous l'avez bien remarqué, sur le 11 de base, il y a pas mal de jeunes qui ont entamé le match. Quand on voit le gardien, Alexis, Allard, donc au milieu de terrain et les attaquants aussi. Donc voilà. Donc c'est normal avec les jeunes. Oui, pour nous, oui, ce deuxième tour, on a opté pour jouer avec les jeunes. Donc il y aura certainement des joueurs qui vont arriver, mais on met notre projet en priorité. Oui, certes avant match, dans le match, à un certain moment, c'était possible de marquer 1-1. Oui. On aurait pu revenir au score. On a été, je pense, à la deuxième. Après le 1-1, après le 1-0, ça a été un petit peu tôt pour nous. Vous avez marqué très tôt. Donc on aurait pu venir au score, on aurait pu faire 1-1, ça aurait peut-être changé la donne, ça aurait été un autre match. Oui. Donc on a eu d'autres occasions, on n'a pas su les traduire, contrairement à Dens, qui ont montré une bonne performance au niveau de l'efficacité. Oui, c'est ça. Ok. Regie. 6-0, tevreden natuurlijk. Mooie uitslag. Inderdaad zeer efficiënt vandaag ook. Hè? Tevreden natuurlijk. Ik was de eerste helft niet zo tevreden, moet ik zeggen. Omdat het juist al lang gehad. Achteraf natuurlijk zegt iedereen het is makkelijk geweest en een jonge ploeg en veel tralala. Maar voor de match denk ik niet dat iemand dat kan voorstellen. En als je de eerste helft bekijkt, zoals je zelf aanhaalt, vind ik het met momenten te laks. We maken niet enorm, maar we hebben de tegenstander toch wel 2 maal denk ik toch wel de kans gegeven om gelijk te maken of toch terug in de wedstrijd te komen. En dat zijn zaken die eruit moeten. Dat hebben we ook gezegd achterin. Dat we kordater moeten zijn, sneller de bal rondspelen. Maar ik denk dat die boodschap goed begrepen is, omdat iedereen nu wel ziet. Ondanks dat we onze kern afgeslacht hebben. Dat wij kwaliteit genoeg hebben als je Deinze zijnde met Mézine, met Delacour, met Buis op de bank kunt staan. Dan denk ik dat wij, en dan Philippe Janssens geschorst. Dan denk ik wel dat wij een groep hebben gevormd die zijn mannetje kan staan. Maar het is nu bevestigen. Ik denk dat dat het moeilijkste is. Bevestigen wat we eerste ronde neergezet hebben qua resultaten, qua voetbal. En dat was de slagzin van de dag voor de wedstrijd. Het moeilijkste komt nu, bevestigen van de eerste ronde. En dan moet ik zeggen dat wij, en daar ben ik enorm verheugd aan om, dat wij in een thuismatch eindelijk onze supporters toch eens wat doelpunten hebben kunnen laten zien. En met een goede vertoning, vooral dan naar de tweede helft toe. Invalbeurt na zoveel weken, zoveel maanden moet ik zeggen, van de Lacour van Mézine. Tevreden? Ja, mijn delegé was enorm verrast en een beetje ontgoocheld dat hij was daar, Mézine en de Lacour op de bank. Ja, dat heb ik gehoord, ja. Ja, jongens, nog rekenen, die hebben 5 maanden niet gespeeld, hè, of 5 maanden, we zijn op de laatste tijd terug aan het meetrainen. Dus ik ben er heel voorzichtig in. Plus ik vind ook dat je moet correct blijven naar de andere jongens. Die hebben al iets goed neergezet. Als ik bijvoorbeeld zie Lennart Mertens van waar hij komt en wat hij nu toont. Het was belangrijk in deze match dat hij er stond. Volgende week is weer een andere match. En dat probeer ik hem echt duidelijk te maken dat wij naar de omstandigheden en de tegenstander en wedstrijdomstandigheden kiezen naar de ploeg die het beste kans maakt om te overwinnen. En soms is dat voor mensen, of sommige mensen, dan moeilijk te aanvaarden, vooral in de entourage, maar die zeggen, oh die speler is toch een goeie en die mag niet starten. Maar bij ons speelt dat geen rol, want de spelers die moeten inkomen, moeten dikwijls het verschil maken. Dus dat moeten ook goede spelers zijn. Ça va être difficile pour Bruxelles cette saison, oui? Écoutez, la saison est encore longue, hein, donc difficile, c'est un petit peu précoce.
Donc on ne peut pas prédire l'avenir. Demain, on ne sait pas la semaine prochaine, on ne sait pas ce qui va se passer. Oui. Donc nous, on continue à travailler. Aujourd'hui, c'est une défaite qu'on va tirer beaucoup de leçons de cette défaite. Donc on va beaucoup apprendre de cette défaite. Donc à partir d'aujourd'hui, on se remet au travail tout de suite. Et on continue avec les jeunes. On continue avec les jeunes, donc ça a toujours été dans notre projet, de travailler avec les jeunes. Et d'ici demain, on ne sait pas ce qui va se passer. Donc, il y aura peut-être des recrues qui arrivent, des nouvelles recrues. Chité, il est blessé aujourd'hui, oui. Donc c'est pour ça qu'il est blessé. Il n'est pas un jeune, hein. C'est pas un jeune. Mais il a un nom qui porte, qui pèse lourd. Hein. Donc niveau footballistique, il est passé par pas mal de championnats, donc on ne peut pas dire que Chité est là pour s'amuser. Oké. Goed, zijn er vragen? Er zijn verschillende doelpunten gevallen vanuit stilstaande fases, denk ik een stuk of 4, die van Mertens bij de vrouw. Is dat speciaal op getraind of is dat gewoon een toeval eigenlijk? Nee, we hebben deze week eigenlijk in moeilijke omstandigheden moeten trainen, omdat wij de velden lagen eigenlijk abominabel. We hebben donderdag op een heel klein stukje op een veldje ergens getraind. En gisteren hebben we eigenlijk alleen maar binnen getraind. Wij wilden eigenlijk nu de tweede ronde meer op die zaak al werken. En we hebben in de bespreking aangegeven hoe dat we moesten bewegen. Dat is niet mijn gewoonte, want wij trainen gewoonlijk zo'n zaak. Maar ja, dan ben ik dermate verheugd dat we inderdaad op die zaak. Omdat we ook wisten met deze tegenstander dat dat kon lukken. Ja. Want ik weet eigenlijk niet wie er allemaal de doelpunten gemaakt had. Die heeft er Mertens gemaakt. 3. De hat-trick. Zuivere hat-trick. Zuiver hat-trick. De zuivere, ja. Ja, 4 hè, maar ze zijn even. Geweldig. En we zien, ja, die was natuurlijk heel tevreden dat hij nog. Ja, op zijn voeten had hij penalty gemist op Petter. Ja. Ja, die was wel ook opgepakt. Slecht. Maar de paal verhoogde, als de keeper aan de gooie hoek kwam, dan is dat raakje met je. Dat was niet in de doek wel, hè. Oké, geen vragen niet meer. Dank u, merci bien. Veel succes. Veel succes voor u ook.